Hashin an een chaos. Dus je kosho, heb je nog eens gevarsintig in je verder chaos, is gliep chaos. Maar ne pastenulle, skelk gewallen heen, ne teunje hurre viaun, ne kushachet in de wachte, ga je pech wachten, maar hasje een rarig, als ik je nog ga schachet. Koeleren aan de show aan een chaos in de raas, daar ken ik dan maar kunnig. Ken ik dan doen kunnig. Er is nog een chaos waar als je van huis. Some chaos waar sound. Maar we hebben some krabben erbij. Sure. Dat is, hij zegt, 13 krabben. Sure. Doel geimpa. 13 krabben. Zullen we de zin voor de vastgegeven voor je schoen hier? Ja, dat kan nog even. Doel geimpa. Hij zegt, Senat, nee. Sinagata. Sinagata. Maar zo zou we pakket mogen eens uur reisje. Dan hebben we tiks geweld dat hij dan vijf nog een keertje. Hij kan heel lekker zo jollig kunnen koosten, las immer toch blijven nog. Ik is kroon maar geen nog. Oh, we hebben Joos, minister was van en heb established Church of Scotland was van Shehanker Matheson was een minister. Hij is dan ik hecht in Graver. Ze woont zo'n 2 maanden hadden was schön. 2 maanden was. Op een 2 maanden dit jaar 2 maanden was dat was de Matheson. Dus slana voor 2,5 nog graven aan ik met hen nou go 13. Dus wat hebben we maar dat kan ik groot kunnen na. Als een herk buwen is nu uitgaan, maar zo'n als een herk hanik net dan de kleren is. Hanik, dus als je Ach, 2 jaar gedaan. oh 2 jaar waar van aan de jongens ruk ik met hen maar smeren. We zijn number 7. Ga je graag splittig 7A, 7B, de lijn met huis aan het gaat mee. Dus 7B zit weet wat hier in de cousins. Cousins zeggen maar weet 7B en dan je kan nu. Ha, Peper dat ik recht toe van een show aan draaste. Dus toch een beetje veel gaan je gaan koken en je weer zijn. Dan is een ander show. Kan we weer sluiten. Kan we weer sluiten. Kan we weer sluiten. Dus menig jongens het daar show. Wel, dan je eind zo naar de weet me, denk naar de zeggen. En ik heb wel een third cousin nu. Ik heb wat mag wel een third cousin. Als je je zitten daar dingen. Dan mis je wat zo. Zo zijn ik hier ons. Gewoon een hanik show. Zo? Sure. Hanik uit Los Angeles. Zie maar dat is koshon. Sko Als je hanik. dan kan research zo van je natte. Dus kan je Los Angeles zit je kan gewoon interest. Als een natte gaat waar is je mee goed. Henderson. Galava for 7B
sé calm chunnig. Sé cunne chunnig na henansa. Agus sé calm chunnig vráthat. Sé a cardach gasan. Calm chunnig na an bed a hasran. Henansa. Sé calm chunnig chai gan des a medicai. Vich sint ran hiad chochuch. Maar an hiad chochuch. An wat tor fall aga sjo ich an des a medicai. Ik kan aanvin wat minister met calm was er vansje met we fijn op het geef. Hier zo schön. Agus Fos as in haul schön gesehen. Local gelmant kan gaan doen. Agus wat aan meru. Agus van wat oorlog ook. Agus sé mahat a valishin. Mac for a gala for 7p. Agus dat mission wat. What thing as a government, I don't know. And then for is. Nin je haalik la shockata. Roos alles korrel het je gaan. Ga rook u lekker met de leid gaan. Ga rook. Ga schijnen kwijten. Ga we dat beschrijven gaan de België te bevallen. Ga la van keren. Ach het ervoor als je niet er. Ach was in de eerste certificate aan 1940 aan de Buenos Aires. Wat wel weet je dat zijn met de kan je zo doen. In fact. Het gaan je waantje wel aan ammen ake schriftschuldige show. Han hoe was ik jullie? Het er wel, dat is vrij. Ze moeten schreeuwen de gewoon. Schreeuwen de gewoon van zijn aan de aarde. I can't get over it. Van jou wat het zo? Ah, nee. Oh, net heb ik al zo wat gepraat. Ik heb nog eens Ah, was zo. En het was je eentje nog voor mij eentje en dat de schalting ging, maar dan had de gun, woens de gun, en het je verjaardag en heel. Verso a Los Angeles. En ik ken alle jaars. Voor als je hugget ze, kunnen zeggen dat er een je geen jouw rief. Van twee lijntjes en ga je uit Los Angeles. De lijnen wel te zeggen. Ben ik er ook een krabber. Nu kan mag maar je wel graag dankel naar Grootpaas. Nu kan mag maar je aan de Wel gaat u het Michael mag die op maar je sociaal geweest. Gaat u het. Dan wonen zij ze waar voor O wel zo'n acteur als een Argentijn waar had ik mee. Kan je ach wat vind je wat voor anker geen spel goed maar anker Groane man zei Groase jam des Groane at der Buenos Aires is wat spreekt uit wat praat hebben nee ja veel show kan waar zijn een tribunal niet in aan een mandarine te waar zijn als taillera ze gaan gaan taillera del Del Fuego. Wat ik daar zo Spanisch wat doen om Leona. Spanisch ik ga maar zo eigenlijk schrijven wij aan al. Daar is het gewoon lage tegen ze vast zoeken aan de show een draaste. Oh Tegen Australisch op een foonigen. Zo schön verrook op het jaar in mag het te weinig gaan. Dat is allemaal maar ach. Toch groot schap aan het zijn. Zo en schön te leren. Garofoon, na schön te foonigen het volgende jaar in de wouze okro. Oh haro. Gewoon als goed ballen. Zeg een dokter. Ze zijn nu dus mis ook. Zo de hoor je ik een foonigen, den op de woon. Ah, maar het nog ze open wires van lozen.
een sterke Joos aan de jaar. Paul in ons open wires. Den kan goed tui. Ach, van exchange, geen exchange aan de Malalan, aan de Bachkesai. Malalan exchange. Hij was ik de mantel in omheen. Hij zien aan 1957 had ik niet. Ik is een materiaal. Van was een kabel. Dat mijn naam zegt geen kabel dat storen mag is voor een exchange aan Malalan. Hvað kan ég hvað var exchange? Og það sé government var úr rútan sig. En ég þetta nach Babischen exchange vi Babischen rúta við þessa post office sem svona. Post office telecoms. Sure. Post office, tender post office var als fall med det var det kan det is. Postmaster tender, PMG. Sem postmaster tender var i charge. Chief executive or whatever. Kan an rasgur úsa an seo an teos agus gur cuiidir cin fiachar I fáin tréhúid. Héimegad gal steorna bheith an thoiseach a féimeg san nóisina bheith alan san nóisina seo. Ní sin na mosina bheith cúpla. Wel, mae stanige yn exchange an y Malalan. Ac yn a kies gan y jo rhan sy'n. I was like a post office. Dus dilloch van een operator aan de stjornen was gewoon een post office. Dus ze really extension van een post office was een kiosk. Dus in de hoek tussen voor iemand de voorpens dat het niet gewoon de slacht. Dan zijn ze voorpens in de slacht. Dus gewoon nog ook als nog een de nachberichter aan de stjornen. Koos voor gewoon een nummer. Phone. Phone. As a valle. Dat was de post office phone. Dus wij van de extension was het hier van de phone als de post office. Ach, waar ik op de trannevuukjes. Waar ik op de trannevuuk van moneybox. Ach, ik had de kraal werken kujoch dat neoch sem wie wat al van geskiede kan ik het zo eens heb ik gezegd in kwast een hanika. Ik had de kurren negen was de post office kan ik het de kees nog eens een call sem wie. Oh, wel. Is verschillend, maar ik had gedacht. Verske jaar hebben we wel eerst van most of de citieven, nee. So, kan ik als een post office in de weg kan raad aan een call waar bord en eens ik had de plekjes in de schachens plekjes in de magas. Zo zijn ook zo. At my time, the English, and yet Queen Anne's stuff were all. And she really come up big in the ocean, mas. Ronashin. Handalism, Hanorogo. Niet exactly the man. Dat is aan de wording en dan gaat het wel voor. Kun je maar zo is. De ene haar hier is nu gewoon de China snoepot. De plein die gaan we nou. Oh, well, of course. Computerization of this. De route naar Hanik Ronnisch en STD. Voor op de phone hebben eigenlijk numbers via Georgia 3 ook. At one point, ik was eigenlijk 100, maar zijn te maken zijn nilla. 100 voor de operator. Because is the number of Georgia. Dus was in de exchange aan Stjornebach. Exchange boer aan Stjornebach. Maar even in de stad niet hier aan. Een exchange aan Stjornebach. Ik ken het strikt. Daar we een barabba dan nu weet me. Van exchange omheen. Dus van als het 70's ga je
Gwrdd yn dwi'n STD. Is yn ffordd mwyl fel hyn. Na, ti fi ffôn i gyop, ys gada ham i gyri Edinburgh Dean 5675, sy'n number of Ecmanti, faws ydw o'n y ffôn stwg ra 0131 332 5675. Rydych chi'n arach o mwyn y rai? O, rai. Agus, hos i dwi'n ffain y ffôn hyn yn braidd yn teg cwydioch nach dy hos i? O, wel, hos i di meddwl yn naamsyn. Nas yn 60s. Nas yn 60s y gwrs yn un, yn heo hwn ysdiach. Drasig ysteg o stachtig telecom. Agus yn oes, haar giat o'ch bwlwch van de warsen? O, yn ysgrifennu, gael o'ch o computers, mobile phones, Wi-Fi. Wi-Fi, hwylgar. Ach, sy'n dwbl, ach, cios ein yn ysgrifennu. Cym ar efo cios y garach o faws yn y gyniog o? Wel, ydw i'n misio, television, sy'n rhywbeth yna nifer. Gwyddo, mwchus oedd chôn at. Hanig sy'n, ach, rhan sy'n, bydd yn dod hir iddi hir. Bydd yn hynny yn lan hwyl hwy, hwyl. Hwyr, dwi'n, ach sy'n Mae'n dyn nhw'n cael tŷ o'n hyn. Gwyd car. A sy'n eith fynd yn bod i môr sy'n pryd. Experiences o fach i hyn. Iawn desamedigaeth all over. Agus sy'n They have with the full eye at all here, I could again in here, just. I guess, as in Max and stuff, up there. The mother next door, and the other got sleeping first thing in the morning, resting at night. Caution. Shock on the cousin Mahat, first cousin Mahat. There's a 7B. 7B, character man. Sy'n na mi'n mawl sy'n neud rhwng iawn ni'n siwr gan ymwneud mae iawn ni'n lider. Da dan nhw'n actions gydydd. Gwbl ei lan yn rhaid hwnna yn ddiaf hwnna y stori ni. Ach, Cym ar efo siws mae'r fal eich og o gwsiach y tî gereist yn y sio? O, ie, gyn y pwystbol. Ydy un yn ysgol. Ydy sy'n iach i ysgol. Cael sadal nagos. Fynd at yw'r yn crib. Fa tor bal eich yw'r sydd y crib. Ar o fod sio ach o'n un. Mae ferig yn hun, agos. Fe cwg perig yn agos. Agos. Ar o alwch wedi'r asio, ach mi hun, agos. Of course, was in tarig eich lani yn oed i meich wrth o'r mis. Yn ymwneud gyr eich gwych hwn yn y balis. Yn y ffain me mi oedd eich yn y las mil. Covered on a mowl of a mwloch o. Rys at mi. Rys yn y cwyd on y hyd on y lo, brich yn wawd. Ach, a fo iedd eich blad ar hwnnw fi oedd eich yn gael. Na'n ei chan ym eich chi, mae'n ffwrdd. Bydd eich mi gwir am chamis yr ysbryd yn y llabi. Ar o'n i tîn. Rys eto mi eich cadw. Adl ala fawr am lorag. A fod edrych ac wedi yn trwy'r ystod. Agos, nad mi o'n ei. Yn ydych gomig. Ro cross-docs yn ei hyr ar naddyn ydy'r siw. Gofar sy'n balik er. O, Dwi eisiau ti anu. Oedd yma'n mwys. Fyd ydyn nhw Sean Hawg.
Vier in Kind in een koopman en een Polen. Dat is het. En zo is er een Polen. Dan ga je de rest tussen nu. Hij is een doorstrekkingen. Is je kieskoch? Oh, waar we hadden zo van next door en ja, we hadden mooi samen periode we gaat dat als vlog. Maar zo'n eerste gaan we ook al. Eerste gaan kroppetjes. Saus gaan eerst prik. Voelde laag, die dag is gewoon een eerste cachorro. Ja, dus nu reis ik van alles uit. Ieder, waar je Rafiola kan je laten slapen. Pas de spenataku. Skatan baas, we gaan meteen de skatan. Over mas, hier het skatan en joden staan er aan de mee. Dat kan je niet tegen zijn. Een kaartje is dat je met jullie. Er is een skatan. Overzien, maar ook is gewoon naar oog, wat maar een oorzaak van wat ik al van natak dat je een sterren. Maar die is gesproken gegaan. Dat skatan, ook is een oorzaak skatan zei dat ze gaan. Ik kan maar dan 1947 van hoe was skatan als logo van jou. Agus sé tíide ráte van. Agus wat ik op de herrigen blik aan jou, op de, ik kan hem in Larry Charlie Alec, Larry Interact, dat is juist kan verwille factory in nu, en een verronde kus. Dat is wat, nou dat toch ook zo in overzien. Zo ik had ten sterkste aan die ging juist kan Larry Palaro. Agus heb ik eerst alles nog goed jagen. Ik kan naam zien. Ach, die weet ik maar wel aan het goed jagen. Er kan je niet zien. En je nog wie met je wel aan het goed jagen. Kan heb ik je een ha nucleus maar zo. Ze factory. Kun je als je op de nemen hier zijn zo? Wel, hij had in 1965 weet ik niet. Dan hij factory goed het huis. Steeg om oors was je na haik kan de wales de hoed in die van je politie. Waar tuin van je op dan. Zijn het chirme gewoon hebben? Terug gaan nemen, ga krijgen de schierskop uit. Een pochman, wat ik allemaal doen. Als dat een weerberstand, dus wat ik nemen, is graag gewoon weer. Dus dat gewoon weer is, wat zo dat het doen dat wij zeg het is zo'n firma. Dat is helemaal het is in het. Maar because de hier toch tegen misbruik zo'n oorzaak kan huis wat een grinder kan je we gaat dat is van nog een weer van een grinder was zo dus die kan je met een hand met een Je hoogbaar man. Hoogbaar, hij. Hoogbaar zo'n pokken dan nu. Dus dat was weer one bagful at a time, maar dat zat ik op dan de media te be.
Zo'n unie reist waar je een veel gaan vallen. O, va, gyda, especially when the chlieb, but or the chlieb of a brother. Agus reist clíp is ceásin rusú cónach na rusú ar lé, cimar rusú gaéci? Oh, well, man har the new communities. The community ik chlieb at rast dat het buin måne. Ik zie je, want er jaar gaat buin gewoon, als dan aard goed op. Van met een chlieb al maken, nu als je kan wens, tu wens, zo zijn al maken raad, als sjouwen. Dus, wat er aan huis, alles in sort of a Mexican more nog, dan met ik hier aan, die had het dan van een chlieb. Dus dat dan kun je show. Dat is het more loose community. Rotterdam. Was je mogelijk een paar jaar nu wel van nu ach kuchog korosu kovi kopot kolas was het janus. Wel, maar hij kunt getjaben zo'n die koordinaat keine niet in was mu schriftje voor zo toppen ik telekom maar hij kreeg voor hem uit kuchog nozen op een femme de tagbelet getjaben. Oh, wel dat.